daar is die Jan Wonders in Hudde heen. Die hier we maken voor hem. Want dan komt een mooi boetenbjaartje. En ja, dat haken de jongens hadden in een bron stuffen. Ja, dat is ja. Wat mag het verder van zeggen? Het is schande. Ik vond hem echt heel mooi. Maar het is wel heel jammer dat hij nog wat is. Het spel van Litse Baan vernielen, nee, dat gaat er bij mij niet in. Nee, daar ga ik net goed wat voor. Die helpt. Litse Baan die helpt juist. Die gaat net kleren en hun spel vernielen. Nee, dat is, ik weet net wat ik verder zou zeggen, maar ik vind het niet normaal. Actie hier weer net bij was, zou je het wel? Nee. Wat en nou? Ja, ik weet het niet. Ik ga die nog, dat is mijn geluk. Jan Wonders die bij hem horen, hè? Die is gelukkig nog net opwekken. Die hebben er nog bij? Ja. Ja, ik hier 12 hutten hier. Wat vind je nou zo leuk aan hutten? Nou, omdat het mooi is en mijn bandkistbjaartje erin. Ja. Want komen je wel eens oren bij? Ja, die willen ik haken. Ik wil een keer in 115 band die horen naar mijn zin nemen. Oh? Dus zijn ze een rolleiding, jong? Ja, en ik had ook nog een hobby. En dat is een riappelsverkeerpje. Hast du je rappels gegeven? Ja, En, wat van je rappels? een reden star. Een reden star. En wat kost je ze? 4 kilo zei €3,24 en 10 kilo zei 50. Nou, doe maar 10 kilo dan. Oh, dat is helemaal mooi uit. Alsjeblieft. Ja. Nou, succes verder. Ja, hoi.